Daar ligt de sterrenpels, de van allemaal. Daar ligt de sterrenpels, de van ons allemaal. Janine en Marloes, dat zijn twee heel goede vriendinnen. En die zitten namelijk hier op het terras een koffie te drinken en wat naar de mensen te kijken. Zeg, zit Marloes, zeg Janine, hoe is het nou met uw kopping? Is die gedaan? Je ging toch naar een specialist? Ja, zit Janine, ik ben hier gisteren geweest. En? Tja, ze hebben mij ferm onderzocht met een hele speciale scanner. En ik moest eerst iets drinken, voordat ze het goed zouden kunnen zien. En, ja, ze hebben niks gevonden. Ja, zegt Marloes, het was te denken, hè. Hoe dat? Ja, zegt ze, ik had wel gedacht dat er niks te vinden was.